Van E zit officieel nog in de gemeenteraad van die Tjerkstra-deal. Het nijs hoe zijn aanhouding lekte uit via de website Woordnet. En dus kwam ChristenUnie Varroeman Douwe Hoinga met een verklaring. Ik en met mij de rest van de fractie en het bestuur van de ChristenUnie in die Tjerkstra-deal zijn verbijsterd over het nieuws dat ons onlangs geïnstalleerde raadslid wordt vervolgd vanwege een zedenmisdrijf. Gezien de ernst van de verdenking is hij, ook al heeft de rechter nog niet geoordeeld, nu geen geloofwaardig vertegenwoordiger van de ChristenUnie. Bij de partij is ze schokt. Het nijs kwam haar oer het mat. Je krijgt zo'n bericht van... dan wil je informeren. En dan zit het even stil in de holle van wat gebeurt hier ineens. Van E die op de list voor de komende raadsverkiezings. Daar in de Aanhelle. Ja, op zijn eigen fysiek, in zijn afwezigheidsmail van 6 januari... had ik voor de onjong dat het net meer beschikbaar was voor de kandidatenlijst. En daar hebben we voor op parkeerd toen. Dus dat hebben we toen respecteerd. En nu, acht nijsjes, wat er dan nou duidelijk is. Het lieket je te gaan om grooming. Dat is een vorm van verleiding via internet. Kijk, dit soort mannen die dit doen, die gebruiken vaak valse profielen op social media, was het gesprek dan vanuit beginnen. Je zou kinderen kunnen vertellen van, je kunt checken of iemand wel echt is wie die zegt te zijn. Dit soort van zaken is net uniek. Geregeld zijn er vertochten van de jochter. Voor de slachtoffers is de impact groot. Ja, voor slachtoffers is dit echt heel erg. Ze worden natuurlijk gemanipuleerd tot bepaalde handelingen soms, of tot het maken van beeldmateriaal. En dan krijgen ze achteraf toch ook wel het gevoel van, hoe heb ik zo stom kunnen zijn? En dat krijgen ze soms ook vanuit een omgeving te horen of vanuit de pers. Op 6 april mat Van E hem verantwoordje voor de jochter.